Dit programma wordt mij mogelijk maken door het Fries Landbouwmuseum en de Museumvereniging. De Friese geschiedenis is de geschiedenis van de landbouw. En dat is exact het verhaal wat ze hier vertellen bij het Landbouwmuseum in Jennewaard in de breedste zin van het woord. En een van de stille schatten die ik hier zie is letterlijk de gruste, nota. Hallo, Goeie, Miranda Werkman. Henk Dijkstra. Hi. Dag. Zie dat Landbouwmuseum, dat verhaal, dat is, lijkt mij heel breed. Ja, dat is het eigenlijk. Wij laten hier eigenlijk het verhaal zien van hoe de boer 2000 jaar lang brood en verraamd had om eigenlijk eten te maken. Voor hemzelf, voor zijn omgeving en ook voor de hele brood. Dat is mooi zijn. Ook wel sim. Doen we dat. Hoe die allereerst dit schilderij even zien laten, Miranda. Dit is het gezicht op de Burgmer Heide. En dit is een prachtig voorbeeld hoe wij eigenlijk bij ons landschap omgaan en wat de rol van de boer daarin best is. Want vroeger wie dit gebied wat nu Noord-Burgum is, wie dat Heegveen. Dat is op een gegeven moment er aanhellen toen er heide van kwam en toen op een gegeven moment is daar aanmaken. En dan zie je dus hoe zijn landschap constant verandert en hoe dat broekt wordt. En het aardige is dat die pleert, die staat er eigenlijk nog echt. En uit welke tijd is dit? Dit is eind 1800. Ja. En is dat het verhaal wat je hem vertelt van die tijd? Nee, wij laten volle meer zien. Het is 2000 jaar, dus we beginnen niet in 0, maar we hebben spelen uit zeer recente tijd. Dit is een voorbeeld van hoe de KI werken had. 80 jaar geleden is er dus voor het eerst een keltje verwekt zonder dat er een bolle aan te pas kwam. Allereerst net meer op de natuurlijke manier. Nee. Toen ontstiert dus de kunstmatige inseminatie en dat laten we bij gelijk section. En dat is iets wat Joert de Dijk altijd naar plak vindt. En we hebben hier een prachtig mooi beeldscherm. Daar zie je dus hoe zo'n bolle een kunstko dekt. Oh ja, ja. En hoe dan het sperma vangen wordt en hoe dat dan verder verwerken wordt. En dan gaat het naar de inseminator daar. En die gaat dan naar... Nou had er krijgt plak voor, ja, zeg maar even had er even gebracht. En dan zie je dat hem... Oh, daar komt hij uit! Ja, het op? Die had het opgehaald. Nee. Ja, klopt. Die hier dus een kunstschede. Hier zie je al is het al in het laboratorium, dan wordt het vertinnen en dan wordt het inversen en dan kan het naar de boer daar. Of naar de koof van de boer. Het is echt een heel grappig filmpje. Ja, mooi hè? Ja, prachtig. Je ziet het echt in de praktijk. Maar het mooie is ervan, er zit weer een vervolgverhaal aan. En dat is weer een stille schat. En daarvan gaan we net naar in de poosje. Oh, nou ben ik echt heel benieuwd. Alleen nog voor het museum mooi werk is. Ja. Maar ik ben binnen. Ja, dat is zo. Hoe komt net elke niet in dat je hier even komen meist. Dit is vanzelfs net toegankelijk voor het publiek. Wat zit je in een soort spul? Ja, we hebben een hele grote spul, dat klopt. We kunnen lang net alles inlitten. En soms zit er ook een spul tussen bij wat dingen dat maar eigenlijk wel zien. Maar ja, het past even net in de titel of het thema. En dan komt het eerst een op zolder te staan. Ja, daarvoor ben ik je. Op zoek naar de stille schatten. En dit is dit apparaat, een sperma-rietje vulmachine. Een sperma-rietjes vulmachine. Juist. Dit bij sperma-rietjes, daar wordt het sperma van een bolle in opslaan en dat moet er natuurlijk in. En daar hebben ze dit apparaat voor bedacht. Dat gaat helemaal automatisch. Oké. En waarom zit dit in het museum? Hygiëne? Nee, hij past even net in dat verhaal wat we daar vertelden. Dus hij komt naast op een andere manier waar eens een keer te vastgaan. Maar dat is dus het typische van depotsteken. Ja, die worden soms tijdelijk even, laten we die zien. Ja. En daarna is die eens een skoft op zolder. Een stille schat. Een stille schat. Miranda, ik wil hier nog even eigenlijk uw stopsticks in laten. Dit zijn de behangsels van Altijd van de Poort uit 1805. En die laten Friesland uit die tijd zien. Daar is alles op te zien. De klaargebieden, de stellingwerven en eigenlijk allerhande werkzaamheden. De kei, hoe die eruit zeggen. En het zijn schilderijen met een heel mooi verhaal aan zitten. En daar kan je in iets detail van laten. Want dat maakt het zo uniek. Want deze schilderingen die hebben we toch heel Europa reizen. En dat kist hier heel mooi zien. Dat is oors. Ja, dat is oors en dat is de aardige ervan. Want ze zijn een paar keer verkocht en ze hebben in verschillende huizen zitten, in Marokko en in Frankrijk in een kasteel. Zo. En dan waren ze wel eens te grut of te liets. En dan waren er een stukje bijschilderen of erbij plakt. En toen ze vorig hier restaureerd binnen, toen kwamen we dus hierachter dat er een heel stuk schildering onder zit. Dus er is blijkbaar toen op een gegeven moment even wat doorheen schilderen om ze weer te posten maken. Dat maakt het extra bijzonder. Ja, dat maakt het heel bijzonder. Het is een prachtig beeld van Friesland, maar er zit ook een heel reisverhaal achter. Dus daarmee ben ze hartstikke uniek in Friesland.
Dat verhaal van het platteland en die boeren is heel breed. Ja. Maar bij liet ik het wat voor ben. Ja, ik ga hier iets heel moois. Dit ben keertstallen heet dit. En dit is eigenlijk het Hoe woord. is het? Keertstallen. Net keerts, maar keert. Keertstallen. En keert is een coat, hè, dat is een liets bonkje. En dit zijn lietse pleertjes waar vroeger bij mij boerten. Het is het boertersgoed van de vorige eeuw. Deze stal is uit 1894. En de sjost hier, dat ze in feite, en dat is sterk heel mooi, dat ze een boetjesnij gebouwd hebben. Met de stal, met de groppen, met de mieling. En daar hadden ze die bonkjes op en die hadden ze ook opschilderen kist voorzien. Zodat het dus kei binnen. Ach. En daar kon die bij mij Daar boertje. boerten ze mooi. Daar boerten ze mij. Er zit dan een wetterpomp op. Er is een heel gedetailleerde in. Heel oud en heel apart. En die sjost ik nergens over. Dat is typisch van Friesland. Fries boerten ze Ja, mooi. Fries boertersgoed. Ja. Ja, Henk, wat ik eigenlijk heel graag nog wil is zelf even hier in het depot bestruinen. Mooi dat. Zullen we dat een keer doen? Ja. Doe maar. Henk, wat is dit? Ja, dit is een veeverlosapparaat. Nou ja, dat wist het wel. Geboorte Jan, dat is een hele tour. Ja. En als het nou net goed woer met een ko, dan waar dit apparaat een beetje in de koeien kon zetten. Dan kwamen de touwtjes aan de poorten van het keel en dan kon je er gewoon draaien en dan kon je de ko helpen. Ik krijg er een buik van. Ja, Miranda, maar even zien, ik ga je nou wat. Wat is dit? Dit is een hele oude koekenbrekker. Vroeger waren een keiman met lienkoeken voor. En die wien een hele hut. En dan kon die keer net zo goed koken. Dus dan kwam er hierin en dan waren er mield. En dan hier is eigenlijk de eerste vorm van krachtvoer. Henk, mag deze post? Ja, maar wel even. Ja, wel voorzichtig, hè? Want ze zijn net zo heel sterk. Net helemaal niet maat met kin. Dit waren vroeger broekt om veen mee om te trapen. We nemen dat bot klompen. En dan komt er een botje uit. En krijgt ze brood en vramen. Het is het verhaal van de boer die altijd het werkje maakt. Ze zien die beelden. Wat is dit voor schilderij, Henk? Dit is een schilderij van Abe Gerritsma. En Abe Gerritsma die wie uitvinder, die wie landbouwvoorlichter, die maakt machines en hij wie kunstenaar. Hé, wat een bijzondere combinatie. Ja, daar is hij uniek mee in Nederland in elk geval. Hij in zijn dijstig werken moest hij dus houden hij hem dwaande met de mechanisatie in Friesland. Ja. En in zijn jongsoeren en hij zijn pensionering weer de volslijn kunstenaar. En hoe grut wie hij als kunstenaar? Nou ja, in Friesland is hij heel bekend. Hè. Er zijn nog geregeld exposities van hem. En die boerenkringen, die ekkerbouwers, ja, die kennen hem zelfs alle keer van zijn uitvindingen. Een tweetal machines die wij trouwens in het depot hadden staan. Oh, die wil ik zien. Nou, dan mogen we erheen. Kom maar. Nou, dit is dus de snarenbedpootmachine die Abe Gerritsma uitgevonden had. De snarenbedpootmachine. Alleen nog het wut al is Ja. geweldig. En het is een hele bijzondere machine, want hij is eigenlijk makkelijk om je rappels mee te plantjen, hè, mee te poortjen. Ja. En het probleem is dat er spruten aan zitten en die brekken heel gauw. En ook hier Ja. het idee om dus een machine te bedenken dat die spruten er goed aan zitten, blijven wat ze de groen in gaan. En dat gebeurde hier toch het snarenbed. Nou, die rappels die vallen dus op die snaren en dan willen ze staren naar achter te afvieren en dan kiepen ze om en dan vallen ze in de groen en willen ze mij hier de tat dutsen. Dat werkt ik nog altijd Het eigenlijk. werkt nog altijd, ze worden nog steeds gebouwd, hetzelfde principe. Meer maar in Weensum produceert deze apparaten nog en die worden ook de hele brood exporteerd. Dus dat Jeetje, hier dus is wat hij eer betocht het, Abe, dat wordt hoe de hele vrouw nog zo broekt. Ja, kipje, klopt. En wat is dat? Dat is een looflooker, nog een mooi scrabblewoord. Zeker. Een Jirpel looflooker heet dat ding heel officieel. En die is ik mij terug Abe Gerritsma ontwikkelen. En het geheim daarvan zit eens hierin. In deze rubber gevallen hier. Vertel, Tja, hoe werkt dat? als je appels rooien worst, dan moet het loof eraf. En dat loof, dat kist vanzelf chemisch kist het doen, maar in de tijd na de oorlog woonden ze dat net, of koer dat dan net. En toen hadden ze dus een machine betacht om dat loof eruit te lopen, want dat moet eens van die rappel al eruit lutsen worden, uit de groenwei. En dat zijn deze twee rubber gevallen, die draaien het in elkaar in en die scoren als het ware het loof omheen. Waarom zit het net in een museum, Henk? Ja, dat is altijd het punt. Het grote probleem bij uw soort musea is het volume. Ze zijn verschrikkelijk groot, ze nemen een protaronte in. Hij had in het museum staan, in een tijdelijke expositie. En ja, dan komen ze eerst weer in het depot. En aanstaan komt er gribbel weer een keer te voorschijn van oren mogelijkheid. En hij is ook een dijs, had er ook net beeld al west om hij zo'n derde skoftje broekt. Maar een echte, stille, hele grutte skat. Absoluut.
Oren weken ben ik in het planetarium in Frencher. Een van de stille skatten daar vertelt mij meer over wat voor man dat nou wie, IJs IJsinga. Dit programma wordt mij mogelijk maken door het Frysk Landbouwmuseum en de museumvereniging.